Zo tikt het oerwerk van het planetarium dag in dag uit al zowat 230 jaar. Maar van Nijweke 10 jaar staan de planeten stil. Want het levenswerk van IJzer IJsinga is touw een grut onderhoud. 4 specialisten van klokmaker en schilder zullen elk onderdeeltje van het planetarium beschermen. En IJsinga had precies opskreun hoe dat gebeuren moet. Nou, wat we moeten doen is dat we elk onderdeel zoals we dat achter mij zien gaan losmaken, gaan schoonmaken, gaan smeren en weer terugplaatsen. En op die manier werken we het hele radenwerk door, waardoor allerlei ongeregeldheden en dergelijke van de afgelopen 15 jaar kunnen worden weggenomen. Het plafond boven ons en achter mij, zeg maar het aanzicht van het planetarium zelf, zal helemaal schoongemaakt worden. Dat is ook wel nodig, want ja, 15 jaar lang zijn hier honderdduizenden mensen binnen geweest met vocht, met stof, temperatuurwisselingen. Dus we gaan het plafond helemaal schoonmaken en vervolgens wordt, waar nodig, wordt het bijgewerkt. Het zijn eigenlijk dezelfde werkzaamheden die je ook met een oud schilderij in een museum zou doen. Af en toe heeft het zo'n beurt nodig. In 1990 is het planetarium voor het laatst helemaal uit naar helle voor onderhoud. Voor de directeur Adi Warmenhoven is het de eerste keer dat er dit meemaakt. Het zal na een week dan ook best wel spannend worden. Het is zeker spannend, maar wel op een leuke manier. Kijk, dit tikt al sinds 1781. Dus je gaat toch ingrijpen op iets wat al eeuwenlang werkt. Maar we maken ons daar geen zorgen over. We weten exact hoe dit allemaal in elkaar zit. Het geeft juist wel een heel fijn gevoel om straks, als het werk gedaan is, weer te weten dat alles weer helemaal picobello in orde is. De verwachting is dat de werkzaamheden goed oordelwieken doorje. Het planetarium bloedt gewoon open voor het publiek.